Het kampioenschap polstok verspringen, oftewel het Lieppen, in het Friese plaatsje Winsum, is iets waar u niet min over moet denken. De jury had begrip voor de moeilijkheden van de onfortuinlijken, maar bewondering voor de grote prestaties, zoals die van de jongste deelnemer die meer dan 9 meter sprong. En wat te denken van de 64-jarige heer Winia, die als oudste deelnemer nog een best figuur sloeg. Bewonderenswaardig waren de Friese famkes, die sprongen maakten waar menige kerel jaloers op zou zijn. En dan de moed die ze op wisten te brengen. Ja, dat Lieppen moet je gedaan hebben voor je erover mee kunt praten. Van het allergrootste belang is bijvoorbeeld de aanloop. Een flinke aanloop is zogezegd het halve werk. Commissaris Lindhorst Homan bekeek met kennersblik deze zuiver Friese aangelegenheid, waarbij van alle goede springers de 18-jarige Gerrit Valkema met een sprong van 12,22 meter kampioen van de junioren werd. Ondanks alle verwoede pogingen om hem te onttronen, werd Jan Winia uit Wirdum voor de derde achtereenvolgende maal kampioen van de senioren met een sprong van 11,60 meter. Daar gaat hij. Meester Lindhorst Homan eerde in de Lieppers Winia en Valkema een Friese sport bij uitstek.